Dit is Nyunsu Phu Sranang. President Simons installeert Nationaal Ontwikkelingsplatform voor Lange Termijn Ontwikkeling Suriname. Suriname heeft zich volgens Petronas definitief gevestigd als een land met grote olie- en gasmogelijkheden. Suriname hoeft zich niet meer te bewijzen. Focus verschuift naar uitvoering. GranMorgu FPSO plaatst Suriname tussen grote offshore olieproducenten. SGCC maakt president Simons deelgenoot van nauwere economische samenwerking en IBC 2026. Jones beschuldigt anticorruptie-unit van corruptie. Monorad zegt door Jones aangehaalde zaak ligt bij JIT onder gezag van Openbaar Ministerie. Regering, Staasolie en Totaalenergie ondertekenen overeenkomst voor vakopleidingen. Minister Poki zegt Pastoor Di Prado rijdt stond in koopkrachtversterking bestand SOZAVO. Suriname verdedigt Tigri na Guyanees protest tegen SEO-GS kaart, zegt minister Bauva. Curaçao biedt Suriname olieopslag aan voor eerste productiejaren. Minister Marinus B. van Biza opent kliklijn voor ambtenaren die salaris vanuit Suriname ontvangen in het buitenland. Petronas meldt nieuwe ontdekking in gasrijk blok 52. Dit is Nyunsu Phu Sranang. Het GranMorgu-project aan de kust van Suriname ontvangt een van de grootste en meest geavanceerde FPSO's ter wereld, volgens Pierre Gaté van SBM Offshore. De FPSO, ontworpen voor het GranMorgu-olieproject, heeft een productiecapaciteit van ongeveer 220.000 vaten olie per dag en komt op 150 tot 180 kilometer uit de kust te liggen. De installatie is duurzaam ontworpen met een gesloten fakkelsysteem en diepwaterkoeling. De bouw vindt plaats in China en er wordt ook gewerkt aan lokale betrokkenheid door Surinaamse afgestudeerden op te leiden en lokale leveranciers te betrekken. GranMorgu markeert een belangrijke stap in de ontwikkeling van Suriname als olieproducerend land. Petronas heeft bevestigd dat Suriname een land is met grote olie- en gasmogelijkheden, waardoor de focus van investeerders is verschoven van de beschikbaarheid van grondstoffen naar de snelheid van projectuitvoering. Tijdens de Suriname Energy, Oil and Gas Summit, SEO-GS 2026, zei Motjukris Abd Wahab van Petronas dat het Guyana-Suriname-bekken tot de meest succesvolle exploratieregio's ter wereld behoort, met meer dan 18 miljard vaten olie-equivalent aan reserves. Suriname wordt nu beoordeeld op uitvoering, niet op geologie. Ook werd een nieuwe gasvondst in blok 52 aangekondigd, wat belangrijk is voor toekomstige ontwikkelingen. Suriname gaat van exploratie naar productie met een mogelijke start van commerciële productie in 2030. Weggebruikers in Suriname moeten vanaf zondag 28 juni rekening houden met afsluitingen en omleidingen rond de Van het Hogerhuisstraat. Het ministerie van Openbare Werken begint dan met noodreparaties aan het wegennet, vooral tussen de Lenienweg en Molenpad, inclusief 3 drukke kruispunten. De werkzaamheden duren tot en met woensdag 15 juli 2026 en vinden hoofdzakelijk 's avonds en 's nachts plaats. Tijdens deze periode zijn de wegen volledig afgesloten voor bestemmingsverkeer en omleidingen worden aangeduid. Het ministerie vraagt weggebruikers om de aanwijzingen te volgen en biedt excuses aan voor eventuele ongemakken.
President Jennifer Siemens heeft op 26 juni 2026 het Nationaal Ontwikkelingsplatform geïnstalleerd met experts uit verschillende sectoren. Het platform is voor 1 jaar benoemd en heeft als taak om een ontwikkelingsplan te maken voor Suriname van 2030 tot 2050. Het doel is om de hele samenleving te betrekken en een breed gedragen plan te creëren. Karel Ekhorst leidt het platform en benadrukt de noodzaak van duurzame ontwikkeling door inkomsten uit olie en gas goed te beheren. Rekha Bissoumbar wijst op de gezamenlijke verantwoordelijkheid voor realisatie en uitvoering van plannen die volgend jaar zichtbaar moeten zijn. Het platform heeft diverse leden, waaronder vertegenwoordigers van de overheid en bedrijfsleven. De overige leden van het platform zijn Jimmy Boussaid, kabinet van de vicepresident, Sherida Mormon, Anushka Ramdjelal en Sergio Akiemboto, kabinet van de president, Vernon Oostwijk, NDP, Henry Ori, VHP, Gonda Assadang Abob, Henry MacDonald, NPS, Erik Pryor, BEP, Miguel Mouraoui, PL, Orlando Olmberg, A20, Paul Dennis de Baas, Kamer van Koophandel en Fabrieken en Vincentius Kensmil, Associatie van Surinaamse Fabrikanten. Op 26 juni 2026 heeft minister Harish Monorat 15 rechterlijke ambtenaren in opleiding RAJO's hun certificaten overhandigd na succesvolle afronding van hun opleiding. Dit gebeurde in het Courtyard bij Marriott en markeert een belangrijke stap in de versterking van de Surinaamse rechtspraak. Monoraad prees de afgestudeerden voor hun inzet en benadrukte de maatschappelijke verantwoordelijkheid die met het behalen van het certificaat komt. Hij gaf hen adviezen over het eerlijk uitvoeren van recht en het belang van integriteit. Deze lichting is de grootste tot nu toe, met 15 deelnemers die de opleiding succesvol hebben voltooid. De officiële beëdiging van de nieuwe rechters zal later plaatsvinden. Een delegatie van de Suriname-Guyana Chamber of Commerce, SGCC, heeft president Jennifer Siemens bezocht om de economische samenwerking tussen Suriname en Guyana te versterken. De SGCC, geleid door Saudia Persaud, wil de privésector meer betrekken bij de economie en ervoor zorgen dat nieuwe bedrijven voldoen aan lokale eisen. And the meeting was an introductory meeting where we could introduce the chamber to Her Excellency, have a conversation about the work we've done, and really request that good working relationship and collaboration going forward with Her Excellency's office. We have enjoyed such a great working relationship with various ministries in Suriname so far, and we're absolutely grateful for that. The Chamber was established in 2023, and since then in all of our initiatives, all of our trade missions, events, including the International Business Conference, which we host in both countries. This year it's in Suriname. We always ensure that the public sector is represented, because that's what the people come here to, who they come here to hear from as well. The investors that these platforms bring to the country, they want to get that insight from our public sector representatives. So beyond that, we had a good discussion on the initiatives of the Chamber, yes, but also of Her Excellency's office and her plan forward, not just for the Suriname-Guyana relationship and cooperation, but also on a regional and global basis to really platform Suriname going forward and the type of projects and collaborations Her Excellency is looking to accomplish. Of course, we know the economic boom that Suriname is going through as a result of the oil and gas sector, similar to Guyana. And with that comes a lot of attention in the country. And what the Chamber is here to do is to really act as that go-between to ensure that persons have that smooth entry into Suriname. We're very happy to work with CETA as well on this. And we had a brief discussion on CETA's development as well to make sure that Suriname is properly and increasingly prepared for that attention and investment.
Minushi Filemon noemde de meeting met Siemens vruchtbaar. Het was een hele vruchtbare meeting voor de Suriname-Guyana Chamber of Commerce. Het doel van deze meeting was onder andere om het te re-introduceren van de Suriname-Guyana Chamber of Commerce. We waren dus samen met de Board of Directors en het secretariaatteam van zowel de Guyana-zijde als de Suriname-zijde. En we wilden graag de nadruk leggen op de strengthening the commercial ties tussen Suriname en Guyana. En dat was onze main focus tijdens dit gesprek. We hebben tevens ook gesproken over de private en publieke sector te versterken. En in tegendeel hebben we ook de Kanawaima proposal ingediend en gesproken hoe de president ons hierbij kan steunen en verder kan helpen, zodat we tussen beide landen eigenlijk een goed raamwerk hebben om dat stukje verder een voortgang te zetten, om het zo te zeggen. Ja. In de praktijk nou is het heel simpel. Het lijkt simpel, maar ik zal zeggen, we zijn een business support organization. Dus wij helpen organisaties om te fungeren niet alleen in Suriname, maar ook in Guyana en internationaal. En voor ons is het belangrijk dat we zien Suriname en Guyana niet als twee separate markets, maar we zien ze dus eigenlijk als één community, als één economie. Dus wij proberen als een business support organization om eigenlijk ervoor te zorgen dat de samenwerkingen tussen deze twee landen in zowel de private als publieke sector goed gaat. En wij doen de gehele steun daarom. Wij helpen met market entry, wij helpen als het gaat om business-to-business connections, het faciliteren van deze strategische netwerken. En tevens doen wij ook aan verschillende trade missions en wij helpen die exposure ook te geven aan deze organisaties. Het is een hele goede oplevering voor ons geweest. Het is eigenlijk vandaag de laatste dag dat we daar staan. We hebben dus onze pavilion daar. Dat is dus eigenlijk een hele grote boot dat we hebben, waarbij we onze membership platform geven om daar samen met ons te staan onder één paraplu. En wij hebben dus van onze kant uit ervoor gezorgd om B2B connections voor deze members te zoeken. En dat echt tijdens die conferentie goede partnerschappen te leggen. En we hebben gezien dat het voor onze members heel veel goede leads heeft opgeleverd, maar ook voor de chamber. De bedoeling is dat de chamber groeit en dat er meer organisaties als member worden. En dat heeft dus ook een positieve impact voor ons gehad. Kijk, wij zijn de host van de International Business Conference, de Suriname-Guyana Chamber of Commerce. En we doen het in samenwerking met Suriname Investment Trade Agency, SITA, en ook met Guyana Office for Investment. De reden dat we hebben gekozen voor dit jaar in Suriname, omdat wij het roleren. Het gaat tussen de relaties tussen Suriname en Guyana. Dus wij vinden het vooral belangrijk dat het gaat in beide landen. En vorig jaar was het in Guyana, dit jaar houden we het in Suriname. En de focus gaat echt over het algeheel plan van alle sectoren. Dus niet alleen oil en gas, maar we benaderen ook de andere sectoren. Het thema van deze International Business Conference is From Energy to Industry, Investing in Suriname, Guyana Value Chain. De kansen die het zal bieden, kijk, wat wij willen, het doel dat wij hebben van deze International Business Conference is om de delegates die daar aanwezig zullen zijn, eigenlijk een realistisch plaatje te laten zien van wat Suriname biedt en wat Guyana biedt en wat de vooruitzichten zijn, niet alleen in 2027, maar over de komende 5 jaar. Dus de kansen die het biedt, zullen we de kansen bespreken in de verschillende sectoren, toerisme, infrastructure, construction, we praten over oil and gas, energy. Dus die kansen zullen we bespreken, dus die opportunities zullen we bespreken en de begrotingen, de plannen, dat alles zullen we benadrukken binnen deze conferentie. Dus het is eigenlijk een all-in-one package, een one-stop shop, waarbij ze binnen 3 dagen informatie kunnen vinden over the future of doing business between Suriname en Guyana. De SGCC kondigde ook de International Business Conference IBC 2026 aan, die van 13 tot 15 oktober plaatsvindt in Paramaribo met focus op investeringen in de waardeketen. Tijdens de begrotingsbehandeling beschuldigde NDP-parlementariër Ebu Jones de anticorruptie-unit van de Surinaamse politie van corruptie. Hij claimde dat een politiefunctionaris €7.000 had gevraagd van een ondernemer. Wanneer de huidige minister van LVV een quickscan maakt en realiseert wat daar plaats heeft gevonden, en met ondersteuning van de politie een unit daarop zet om alles te onderzoeken,
wordt nadat een paar zaken zijn opgemaakt en aangeleverd, krijg je een situatie dat de politieagenten terug worden geroepen. Heer onderzoekteam wordt ontmanteld. Hoe, voorzitter? Hoe? En wanneer het ministerie die corruptieve zaken brengt naar de justitie en de justitie zegt, dit moet naar anticorruptie-unit, en er een voice is waarbij de mensen van anticorruptie-unit, de persoon die vervolgd moet worden, zegt, Jim, Moseta Sanji, Mailuku misschien. Maar dat praat over anticorruptie-unit. Dit is niet vergaand. Dit is wat ik zeg omdat die voices er zijn. En ik ben niet de enige die het weet. Ik ben niet de enige die het weet. Laat me zonder enig misverstand herformuleren. De anticorruptie-unit is corrupter dan. De anticorruptie-unit is corrupt. En ik zeg dit, laat me zeggen waarom. Als u me niet laat uitpraten, gaat u niet begrijpen waarover ik het heb. Laat de spreker En even wat we niet uitpraten. moeten doen, is zaken proberen te verdoezelen. Wanneer ik iets zeg, zeg ik het niet omdat ik het leuk vind. Als u mijn toespraak hoort en mijn opbouw, heb ik aangegeven, ik weiger te geloven dat we het niet menen met dit land. Maar dat er zaken zijn, als we die zaken niet aanpakken, dan zijn we debet aan die morserij waarin we als land gaan Oké, belanden. mag dat. Wat ik hier zeg, is omdat ik die voice zelf heb gehoord, no som dobotaking. Oké, maar No som dobotaking. die voice is niet beschikbaar. En omdat ik het heb gehoord, en de instantie van waar ik het heb gehoord, zal het aan die regering geven, omdat de instantie me gezegd heeft dat die regering het gaat krijgen. Dus u gaat de voice die u heeft ter beschikking stellen. Ja? Ik zeg niet zomaar iets. Nee, u gaat het ter beschikking stellen. Ik heb het gezegd. De minister van Volksgezondheid die optreedt als coördinator van de regering, laat me die minister 2 dingen zeggen. Dit wat ik zeg, kan ik ook buiten zeggen in de media. Dat is 1. 2, u heeft gelijk dat de anticorruptie-unit een werkarm hoort te zijn van die regering. Of is een werkarm van die regering. Maar weet u dat ze ook een werkarm zijn van de corruptelingen? Laat me die minister van Justitie helpen en laat me de coördinator helpen. Vraag de coördinator via u naar de regering, als er geen aangifte gedaan is door een ondernemer wegens tegen een politieambtenaar vanuit je anticorruptie-unit, waarbij hij $7.000 heeft gevraagd om een zaak, corruptieve handeling, met betrekking tot LVV, anders heeft gehandeld. Als die screenshot en die voiceberichten nu niet bij OPZ ligt, waar die aangifte is gedaan. Oké, dat is een concrete vraag naar de Dat is een regering. concrete vraag. Want ik kan u zeggen dat dat is gebeurd. Oké, maar dat heb ik net Dus wanneer gezegd. ik dat zeg, daarom zeg ik, Oké. wanneer ik dingen zeg ik het niet zomaar, omdat OPZ het kan bevestigen. En terwijl er aangifte gedaan is tegen de agent, is die agent nog steeds in functie bij die anticorruptie-unit. Voorzitter, mag ik vrij zijn? Mag ik vrij zijn, voorzitter? Laat die minister vragen naar PV nummer 131/2025. De vergadering werd geschorst zodat de regering het onderzoek kan uitvoeren met een verwachting van een reactie tijdens de vervolgsessie. Minister Harish Monorad van Justitie en Politie heeft verklaard dat de zaak waar NDP-parlementariër Abiu Jones naar verwees door het justitieel interventieteam JIT wordt behandeld.
Hierdoor heeft de corruptieonderzoeksunit, COT, geen toegang tot informatie over de zaak. Jones beschuldigde de anti-corruptie-unit van corruptie en zei over bewijsmateriaal te beschikken. Monorad bevestigde dat het JIT onder het Openbaar Ministerie valt en dat de COT niet betrokken is bij deze zaak. De minister erkende integriteitsproblemen binnen de politie, maar benadrukte dat zij werkt aan verbeteringen. De regering heeft zich voorgenomen om het parlement maandag uitgebreider over de kwestie te informeren. Minister Diana Poky van Sociale Zaken en Volkshuisvesting in Suriname vraagt ondersteuning van alle 51 parlementariërs om mensen die onterecht zijn geregistreerd voor koopkrachtversterking en andere sociale uitkeringen te schrappen. Er zijn ook geestelijke leiders met luxe voertuigen die onterecht op de lijst staan. Poky wil dat de armoedegrens voor alleenstaanden in december 2025 vastgesteld wordt en werkt aan 1 uitkeringsbedrag voor verschillende groepen. Ze wil het aantal verwachte aanvragen verkleinen en biedt meer dan 2000 gedupeerden hulp. KKV werd voorheen niet goed beheerd en er hebben geen controles plaatsgevonden. Het ministerie zoekt naar verbetering en efficiënte toepassing. Tijdens de Suriname Energy, Oil and Gas Summit, SEOGS in Paramaribo, leidde een kaart waarop Tigri als Surinaams grondgebied werd weergegeven tot een diplomatiek protest van Guyana. De kaart werd getoond door staatsoliedirecteur Anand Jagersar. Guyana, dat Tigri als het New River Triangle beschouwt, kondigde aan bezwaar te maken via diplomatieke kanalen. De Guyanese minister Vikram Bharat zei dat de ambassadeur van Guyana in Suriname de kwestie zal oppakken. Dit is niet de eerste keer dat Guyana reageert op kaarten die Tigri als Surinaams aanduiden. De summit, georganiseerd door Staatsolie, loopt van 23 tot 26 juni in Paramaribo. Minister Melvin Bouva van Buitenlandse Zaken bevestigt dat Suriname zijn soevereiniteit en grenzen zal verdedigen na een diplomatiek protest van Guyana over een kaart waarin Tigri als Surinaams grondgebied staat aangegeven. Guyana mag natuurlijk ervoor kiezen om elke actie te ondernemen om hun belang te verdedigen. Dat is niet van belang voor mij, van belang voor mij en voor Suriname is ons belang. En ons belang blijft gewoon dat wij de soevereiniteit van Suriname op elke manier en op elk moment zullen verdedigen. Onderdeel daarvan is gewoon presenteren wat wij vinden dat onze kaart is, wat wij vinden dat onze grenzen zijn. En dat is de boodschap waarin ik een boodschap heb. En als er via de media is gevolgd, het is aangekondigd via de media, ik heb formeel nog niets gezien. Maar als dat er is, dan is dat er ook. We hebben een aantal keren protest aangetekend bij het gebruik van de kaart door Guyana. Dat is ons recht geweest. In elk geval zijn dit wel, zeg maar, steeds meer bevestigende signalen dat we stappen vooruit zullen moeten zetten om deze zaak op te lossen. En het begint bij waar Guyana verantwoordelijkheid heeft, en dat is het benoemen van de voorzitter van de grenscommissie en daarmee de grenscommissie, om met onze grenscommissie, waar ik onlangs, ik dacht 3 of 4 weken geleden, wel goedkeuring voor heb gehad in de Raad van Ministers, met elkaar kunnen gaan zitten, zodat ze de volgende stappen zetten in onderhandelingen en gesprekken om te komen tot een oplossing. Daar zou Guyana denk ik er beter aan doen om structureel te werken aan een oplossing in plaats van weer te doen wat ze nu vinden, maar dat is een goed recht. De kwestie werd gepresenteerd tijdens de Suriname Energy, Oil and Gas Summit. De overeenkomst van
van regering Siemens Rusland en Totaal Energie om te investeren in vakopleidingen werd woensdag 24 juni 2026 ondertekend tijdens het Local Content Forum van de Suriname Energy, Oil and Gas Summit and Exhibition 2026. Deze stap is belangrijk voor de ontwikkeling van lokaal menselijk kapitaal in de groeiende economie. President Jennifer Siemens en andere leiders pleiten voor beroepsonderwijs als een sleutel tot duurzame groei. Jongeren worden aangemoedigd om terug naar school te gaan en te profiteren van nieuwe opleidingsmogelijkheden. Het capaciteitsontwikkelingsprogramma Suricap zal opleidingen beter afstemmen op de arbeidsmarkt. Er zijn investeringen in opleidingsinstituten aangekondigd. De ondertekening versterkt de focus op onderwijs en lokale participatie voor de toekomstige economische groei van Suriname. De regering Siemens Rusland heeft 635 miljoen Surinaamse dollar vrijgemaakt voor de modernisering van het academisch ziekenhuis Paramaribo AZP. Dit project, genaamd Healthcare Facilities Readiness Initiative, omvat 4 grote renovatieprojecten, waaronder de thorax en cardio-coronary care unit en de westelijke vleugel van het ziekenhuis. President Jennifer Siemens benadrukte dat deze investeringen passen binnen een bredere hervorming van de gezondheidszorg en dat 2027 een jaar van verandering moet worden. Minister André Mizikaba sprak over de noodzaak van een goed functionerend AZP en riep op tot gezonder gedrag. Algemeen directeur Claudia Marika Redan legde uit dat de regering moet helpen om zorg toegankelijk en veilig te maken. Het onderzoek naar de betrokkenheid van politiefunctionarissen bij ernstige misdaden heeft zich verder ontwikkeld. Vrijdagavond zijn 3 brigadiers van de politie aangehouden op verdenking van overtredingen van de wet verdovende middelen en deelname aan een criminele organisatie. Vandaag zijn nog eens 7 leden van het arrestatieteam aangehouden en overgebracht voor verhoor. Dit alles gebeurt in het kader van een lopend onderzoek van de narcotica-brigade, geleid door het Openbaar Ministerie. Het totaal aantal aangehouden politieambtenaren in deze zaak is nu 10. Het onderzoek is nog steeds gaande en verdere aanhoudingen zijn mogelijk, wat voor grote ophef zorgt binnen het Korps Politie Suriname. De leiding van het Korps Politie Suriname heeft het hoofd en het waarnemend hoofd van het arrestatieteam AT per direct ontslagen vanwege het onderzoek naar een grote drugszaak van 82 kilo. 10 politiemannen, waaronder 7 leden van het AT en 3 onderofficieren, zijn aangehouden. Zij worden verdacht van de verdwijning en verduistering van in beslag genomen drugs. De 2 ontslagen functionarissen zijn als betrokkenen gehoord. De 10 verdachten zijn voorgeleid bij de rechter-commissaris die hun aanhouding rechtmatig bevond. Hun voorlopige hechtenis is met 30 dagen verlengd, terwijl het onderzoek doorgaat. Minister Marinus B. van Binnenlandse Zaken wil de salarissen van ambtenaren die in het buitenland wonen en niet werken blokkeren. Het ministerie bereidt een kliklijn voor, zodat burgers kunnen helpen bij het vinden van ambtenaren die onterecht salaris ontvangen. B. zei dit tijdens een vergadering over de begroting voor 2026. Maar na deze begrotingsbehandeling gaan we toch het ook anders aanpakken. We gaan meer risico nemen. Want veelal moeten we de procedure, de regel nagaan, zodat alles. Maar die discussie die we nu voeren, wel, we gaan alvast uw salaris blokkeren. Dan komt u. Ja, want soms kunnen we die mensen niet vinden. We weten niet waar ze wonen, verkeerd adres. En wij maken kosten om ze allemaal op te sporen. Wel,
We gaan ze stoppen. En als u in Suriname bent, gaat u zich aanmelden. Wel, dan gaan we werken samen met u aan uw dossier. Want dat betekent dat iets niet klopt erin. Dus onze aanpak zal agressiever zijn. Want iedereen is eens dat u niet in het buitenland kan wonen en een salaris toucheert hier in Suriname. Hoezeer we soms mensen hebben die durven om te zeggen van minister Tjagasan, minister Mipchindana, Madape. We zijn niet serieus. Wat positief is dat we ook een aantal mensen, nadat het bekend is geworden dat we bezig zijn, vanuit het buitenland hun ontslag hebben ingediend. Ja? We zijn ook bezig, we gaan ook met een kliklijn komen, waar mensen kunnen bellen en die informatie anoniem geven. Want, gelooft u mij, wij krijgen die tips. Ja, wij krijgen die tips. Zo iemand woont al 7 jaar in het buitenland. Wat gebeurt er? Ja, we hebben gehoord, die persoon is nog een ambtenaar. Dus we gaan die samenleving betrekken. We gaan die buurvrouw, die buurman, die familie, oom, iedereen betrekken. Omdat als we kunnen besparen mensen, kunnen we andere dingen financieren. We hebben het niet persoonlijk met niemand, maar we hebben een stukje verantwoordelijkheid. En niet wij alleen, u ook, en we vragen daarin ondersteuning. Hij merkte op dat meer dan 2000 ambtenaren in het buitenland zijn en dat sommige betalingen al zijn geblokkeerd. B vraagt ook steun van het parlement om ambtenaren die niet voldoen aan hun verplichtingen te verwijderen. Curaçao biedt Suriname ondersteuning bij de opslag van ruwe olie in de beginjaren van de olieproductie. Volgens tweede vicepremier Charles Cooper heeft Curaçao via 2 B's ruimte voor ongeveer 30 miljoen vaten olie. Staatsolie is in gesprek over opslagmogelijkheden. Cooper stelt dat Curaçao ook kan helpen met logistiek, transport naar boorplatforms en financieel advies. Beide regeringen werken aan een Memorandum of Understanding om de samenwerking uit te breiden en er is al een belastingverdrag om dubbele belasting te voorkomen. Daarnaast pleit Cooper voor soepelere regels voor arbeidsmigratie binnen de regio. President Jennifer Siemens is optimistisch over de olie- en gasindustrie in Suriname. Na de opening van de Suriname Energy, Oil and Gas Summit en Exhibition SEOGS 2026 sprak ze over de ontwikkelingen in de sector en waarschuwde tegelijkertijd voor uitdagingen. Ze reageerde positief op de ontdekking van nieuwe gasvoorraden door Petronas, wat Suriname meer mogelijkheden biedt. Het is inderdaad groot nieuws. Dat heeft Petronas me vanochtend gezegd, voor ik hier naartoe kwam. Dat ze dus inderdaad in de omgeving van waar ze nu bezig zijn, toch wel een behoorlijke nieuwe voorraad gas hebben gevonden die ze weer tot een volgend project gaat leiden na het eerste project. En dat is natuurlijk goed nieuws, want dat betekent dat je wat langer bezig blijft en wat langer geld kan verdienen. Zoals ik het gewend ben, ik ben al eerder naar SEOGS geweest en het is keurig opgezet. Ik zie wel wat meer stands dan de vorige keer, dacht ik. Ja. En ook meer Surinaamse stands. Dus ik denk dat het goed bezocht is en ik heb de jongeren ook opgeroepen om het te bezoeken en aandacht te schenken aan die ontwikkeling. Hoe dichter we komen bij de werkelijke ontginning, dan zie je hoe meer regeringsleiders komen, investeerders komen kijken. Als je geluisterd hebt naar de speeches van de 2 andere landen, die bieden eigenlijk aan wat zij hebben, hopen mee te doen. Ja. En dat is het belang voor het buitenland, dus je trekt investeerders en partners aan, denk ik. Maar voor Suriname zelf is het goed om
de bevolking ook te attenderen erop, de aandacht te vragen voor die ontwikkeling. Ja. En dat is dus vanuit staatsolie, maar ik denk dat we ook als overheid dat zullen moeten gaan doen in de komende maanden. Om steeds meer mensen bewust te maken van wat er aankomt. Zoals we dat vaker zeggen, het is positief, maar niet alles is zonder risico. Maar het hangt er vanaf hoe onze mensen ook zelf erop inspelen. Want wat je soms ziet is dat mensen klagen over de situatie nu. En natuurlijk, ze zijn de afgelopen jaren echt achteruit gegaan. Ze willen graag snel weer bovenop komen en het lukt niet zo direct. Maar het is heel belangrijk dat mensen even vooruitkijken 2-3 jaar verder. Want dan ga je eigenlijk samen door die overgangsperiode heen. En dan bouw je jezelf op, je leert iets waarvan je weet, of je laat je kind iets leren waarvan je weet dat die over 3-4 jaren behoorlijk kan verdienen met zo'n beroep. En natuurlijk heb ik gezegd, hebben we altijd wetenschappers nodig. Maar de eerste mensen die make money nu zijn de mensen die een beroep kunnen, die iets kunnen maken, onderzoeken dus in de praktijk, de beroepsopleidingen. Lager beroepsopleiding, middelbaar en hoger beroepsopleidingen. Kies voor die richtingen en dan heb je binnen 2-3-4 jaar de kans om in verschillende sectoren geld te verdienen. Want niet iedereen gaat als technicus in die oliesector kunnen gaan werken. Maar mensen gaan komen, eten gaat nodig zijn, vakantieorden gaan nodig zijn, huizen gaan worden gebouwd. En dat is eigenlijk het belang van zo'n, toch wel een hele grote conferentie hier. Eigenlijk is het een tentoonstelling, kan je zeggen, een fair, waarbij dan de aandacht wordt getrokken. Ik vind het belangrijk. OAS-secretaris-generaal Albert Ramdin heeft tijdens de 56e algemene vergadering van de OAS gepleit voor sterker multilateralisme en respectvolle dialoog onder lidstaten in de Amerika's. Hij benadrukte dat de OAS een veilige ruimte moet zijn voor samenwerking aan democratische en veiligheidsvraagstukken. Ramdin sprak over de noodzaak van gezamenlijke aanpak en het belang van politieke stabiliteit voor vooruitgang in de regio. Hij noemde Panama een belangrijk voorbeeld voor internationale samenwerking. Ramdin belichtte ook de situatie in Colombia, Peru en Haiti en benadrukte de rol van de OAS bij verkiezingen en veiligheid. Hij benadrukte dat landen moeten kiezen voor dialoog boven geweld en dat de OAS moet helpen bij consensusvorming. Daarnaast stelde hij dat meer aandacht moet zijn voor grensoverschrijdende criminaliteit en dat de organisatie een stabiele financiering nodig heeft om effectief te blijven werken. De coalitiefractieleiders Yerel Pawiro Rejo, NPS, en Bronto Somoharjo, PL, zijn verrast dat de Surinaamse regering bisschop Steve Meij heeft benoemd als niet-residerend ambassadeur voor Israël, ondanks de erkenning van Palestina. Pawiro Rejo vindt de acties van Israël tegenover de Palestijnen in strijd met de waarden van Suriname. Minister Melvin Bouva legt uit dat Suriname al relaties met Israël heeft en projecten draait. Somoharjo vraagt zich af hoe deze benoeming de steun van Suriname voor Palestina beïnvloedt. NDP-parlementariër Ebu Jones verdedigt de beslissing en benadrukt dat het belangrijk is om mensenrechten aan te kaarten. Bouva bevestigt dat de diplomatieke banden met Israël voorlopig blijven bestaan. De Vereniging van Economisten in Suriname, VES, begrijpt niet waarom de telecommunicatieautoriteit Suriname
TAS, de internetdienst Starlink, geen toestemming geeft om in Suriname te opereren. Suriname is het enige Zuid-Amerikaanse land dat deze service niet toestaat. VES-voorzitter Steven de Biepersat zegt dat Starlink voordelen kan bieden, vooral voor afgelegen gebieden, zonder dat dure infrastructuur nodig is. Starlink is een satelliet-internetdienst van SpaceX die snel internet kan leveren aan dorpen, scholen en gezondheidscentra in gebieden zonder verbinding. De TAS meldde dat Starlink zonder toestemming actief was en geen vergunning had. De regering wil de telecomwet van Suriname aanpassen om dit probleem op te lossen. Tijdens de 56e Algemene Vergadering in Panama hoopt het land nieuwe investeringen en technische steun aan te trekken. Ambassadeur Marlon Mohamed Hussein ziet kans voor internationale samenwerking op belangrijke thema's zoals cyberbeveiliging en duurzame ontwikkeling. De vergadering van 22 tot 24 juni behandelt ook belangrijke onderwerpen zoals resoluties en begroting. De minister van Suriname zal deelnemen aan de bijeenkomst en de delegatie zoekt concrete mogelijkheden voor samenwerking en financiering. Suriname heeft een achterstand van 1 jaar in zijn betaling aan de Organisatie van Amerikaanse Staten, OAS. Tal van rapportages van de werkzaamheden van het Inter-American System, human rights organisaties en al de activiteiten en projecten die zijn uitgevoerd, die worden allemaal breed uitgemeten. Men gaat kijken wat het resultaat is geweest. En men gaat natuurlijk ook bepalen de begroting. Men gaat goedkeuring hechten aan de begroting, want die is al behoorlijk besproken. We moeten gaan bezuinigen, want het geld komt niet altijd zo naar binnen. En dat gaat natuurlijk ook gebeuren. De organisatie gaat bezuinigen. We moeten kijken dat ook de lidstaten worden aangemoedigd om hun contributie te betalen en aan te cijferen waar nodig. We hebben een achterstand van een jaar. We gaan nu het 2e jaar, dus we verwachten dat dit jaar. Er zijn tal van landen die een jaar of 2 nog moeten inhalen. Voor Suriname is dat een redelijk bedrag. Het is namelijk gebaseerd op het land, de economie, het land. En we zitten op ongeveer iets van 43.000 per jaar basis. De staat Suriname heeft een belangrijke rechtszaak gewonnen van aannemingsbedrijf Baitali NV. Kantonrechter Suzanne Chu heeft alle eisen van Baitali afgewezen. De zaak gaat over een aanbesteding van het ministerie van Openbare Werken met betrokkenheid van de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank. Baitali wilde dat de staat een eerdere uitspraak van 10 juli 2025 volledig uitvoert en vroeg om inzage in documenten over de aanbesteding die vooral over aannemingsbedrijf Kuldip Singh gingen. De rechter vond dat Baitali niet genoeg bewijs had geleverd en dat het bedrijf misbruik maakte van zijn recht. De uitvoering van het eerdere vonnis is voorlopig stopgezet totdat de hoofdzaak wordt behandeld. Baitali moet ook proceskosten betalen. Minister Steven Tsang heeft gemeld dat de rechter in het kortgeding Baitali versus de staat heeft beslist dat dwangsommen moeten worden stopgezet. Het gaat waarschijnlijk om de rechtszaak Baitali versus de staat. Het kortgeding is gisteren uitspraak geweest in het kortgeding. Zoals u waarschijnlijk al weet, de rechter heeft geoordeeld dat de dwangsommen in ieder geval gestopt moeten worden. Vanmorgen heb ik met het team gezeten en volgens het vonnis kunnen we in ieder geval verder met Kuldip Singh voor uitvoering van het project. We zijn nu alle administratieve zaken aan het bekijken met het team, met IDB en met Kuldip Singh. En we hopen eigenlijk deze week nog het contract te tekenen met Kuldip Singh, zodat we kunnen starten met de structurele werkzaamheden.
Tsang hoopt deze week nog het contract te ondertekenen om de werkzaamheden te starten die binnen 20 maanden afgerond moeten zijn. Er is geen nieuwe aanbesteding nodig en de staat heeft al 900.000 Surinaamse dollar aan dwangsommen betaald. De minister bevestigde dat het asfalteringsproject South Drain Apoera doorgaat met Baitali NV. Hij benadrukte dat er geen conflict is tussen de staat en het bedrijf. Petronas heeft een nieuwe ontdekking gedaan in blok 52 voor de kust van Suriname, zoals aangekondigd door president Jennifer Geerlings-Siemens. Ze ontving dinsdagochtend 23 juni 2026 informatie over deze vondst, maar er zijn nog geen details over de omvang of aard bekendgemaakt. Blok 52 is belangrijk voor de ontwikkeling van aardgas. En Petronas werkt aan het Sloanea gasveld, waarvan in november de commerciële goedkeuring werd gegeven. Een definitief investeringsbesluit wordt in de tweede helft van 2026 verwacht, met een eerste gasproductie rond 2030.